Almost 600,000 colorful inhabitants with over 160 different nationalities. City colors, green and white. City language, Rotterdams. Euromast, reus van Rotterdam. Landmark telt 185 meters, 131 betonpalen en 125 ramen. Bouwjaar 1960, ter ere van de Floriade. Architect Huug Maaskamp. Maaskamp heeft vele Nederlandse markante beroemdheden ontworpen. Het Groothandelsgebouw en het Hilton Hotel in Rotterdam. Hier is Geveningen. Euromast, giant of Rotterdam, and landmark is 185 meters high and constructed on 131 concrete poles. It has 125 windows. Built in 1960 by architect Huug Maaskamp on the Rotterdam is op zijn bruggen. Gevormde verbinding tussen Noord en Zuid. De diepe met stenen stalen, steenhoutsers en zand. Dit is de grootste obscure brug ter wereld. Bergen en Bos zijn de architecten. In de Rotterdamse volksmond heet de brug de Zwaan. De rode brug iets verderop is de Willemsbrug en stamt uit 1981. Rotterdam is famous for its bridges. They form the connection between north and south. The White Bridge, with its many cables, is the Erasmus Bridge, constructed in 2000. It's the biggest bascule bridge in the world. Berkel and Bos are the architects. The bridge is popularly called the Swan. The Red Bridge further down is the Willems Bridge, built in 1981. Een andere belangrijke verbinding, ditmaal onder de Maas door, is de Maastunnel. De toegangsgebouwen zijn de twee witte gebouwtjes met groene koepels. De Maastunnel is in 1942 in gebruik genomen en was in Nederland de eerste tunnel voor autoverkeer. Elke dag passeren ongeveer 75.000 auto's. Another important connection, this time under the River Maas, is the Maas Tunnel. The two small white buildings with a green dome form the entrance. The Maas Tunnel was put into use in 1942, and it's the first road tunnel in the Netherlands. Every day, about 75,000 cars pass through it. De landtop rechts van de Erasmusbrug is de Wilhelminapier. Dit gebied is volop in beweging. De hoge toren met de letter M op het dak heet Montevideo. De letter M fungeert als windwijzer. The point of land on the right side of the Erasmus Bridge is the Wilhelminapier. There's a lot going on in this area. The high tower with the letter M on the roof is called Montevideo. The letter M functions as a runway. Op de Koepelwegenland staat het voormalige hoofdkantoor van de Holland-Amerika met de twee groentorentjes. Dit gebouw is sinds 1993 dienst als hotel, Hotel New York. At the tip of this point of land, the former head office of the Holland